Ja, je ziet er altijd van uit. Ik ben altijd blij dat het klaar is, maar ja, het is toch wel gaande waar je het seizoen zit, maar dat het product uitstaat. Want het begint groeien natuurlijk liet en groeit. En op een gegeven moment in oktober, november dan staat het product uit. Nou, zo staat er gewoon, dan wordt het giel en dan denk je van nou, zonder haast los kennen en dan zie je op het hoekje van nou ja, kan haast wijzen, nou, dan ga je er wel zin in. Ja, sowieso ben je altijd wel boeten gaan. Maar het is gewoon dat je vrij bent in de natuur. Je hebt net mensen die je lastig valt, zeg maar, op dit site van het maatza en het maatza. Ja, het is je gewoon, je bent vrij man en dat maakt het wel mooi. En de natuur om je heen en het product, daar heb je een passie mee. Dat is, dat vind ik prachtig mooi. En de kleuren, dat is, het is eigenlijk een hele plaatje. Dit is mijn huid en dit is mijn neefje. En hoe is het om als familie met elkaar te werken? Nou, dat is op zich wel mooi, want we hebben alle de passie voor dit werk. En eigenlijk, ja, we hoeven er niks meer leren. Dat is het mooie ervan. We weten van wat we doen en hoe het maakt. Dat is heel belangrijk. Boven die bulbel zie je. Dan is er gewoon super wat warmte wat er van afdampt. Ja. Is dat wel? Ja, dat helemaal allemaal. Gewoon warmte wat van die bulten afdampt. Ja, van liets af aan dat ik het wel mooi vond, maar op een gegeven moment doe ik een squal rond hier. Toen had ik eigenlijk een beetje gedacht van ja, dit ik iets waar ik mee verder wil. En toen had ik eigenlijk wel de knop omzetten van ja, was het bol of net. En toen had ik het verkozen om het bol te doen. En dat is een stukje gevoel mee en met Sjen uit een brugje uit heli kennen. Dus ja, het is alles maar elkaar natuurlijk. Vrij man. Ja, rust. Maar ik kan heel goed onder de mensen werken, daar leidt het net om. Dit is gewoon hartstikke mooi. Je bent zo vrij in de natuur. Je hebt hier ook heel weinig. Het is net een auto of van zolang als er nog een stukje bal uitvalt te helien. Het is net een vetpad, maar als dat net de botten inzakken, ja, dan is het zeker een droombaan. Absoluut.